Talent uit het Noorden met Kevin Paré. En het is met jou. Goed, het is daarmee 6:55 geworden op RTV 1 met Actueel tot 7:00 met het actualiteitenprogramma. En daarnaast me inmiddels aangeschoven Gerry Kremer van de SP. Goedemiddag, goedenavond eigenlijk al hè. Ja, het is 6:00 geweest. Goedenavond. Hoe is het Gerry? Ja, goed. Ik heb je lang niet gezien. Nee, klopt. Een tijdje weg geweest. En, ja. Ouderschapsverlof. Ja, ook. En, ja. Ik ben nu weer terug in Nederland en de verkiezingen komen eraan. Dus dus mijn handen beginnen weer te jeuken. Die gaan staan op scherp, hè? Ja, dat is hartstikke leuk. Allereerst even teruggaan op het verhaal Refaya. Hè? Ja. Dat, de spoedeisende hulp en ook de verloskunde. Ja. Toch blijven. Dat is goed nieuws. Ja, goed hè? Ja. Ja, nee, we zijn er ook heel blij mee. We zijn er ook, de actie zijn we ook met andere partijen begonnen. Ja. En in feite hebben we dat toen helemaal overgenomen. En dat zie je het resultaat. Ja, ik denk echt dat het wel een grote bijdrage heeft geleverd om het in de uiteindelijke switch die ze bij Treant hebben gedaan. Om toch te besluiten de verloskunde en de spoedeisende hulp te handhaven? Ja, dat denk ik wel. Want kijk, ze hebben op de markt hebben gestaan, verschillende partijen. Op een gegeven moment zijn wij naar de Refaya zelf gegaan. We hebben daar de acties gevoerd. Ja. We hebben de landelijke politiek ingeschakeld. We hebben Renske Leijten zou komen aanstaande donderdag. Maar, ja, daar heb je een nieuwtje over trouwens. Ja, daar heb ik een nieuwtje over. Ja. Die heeft daar vragen over gesteld. En er blijkt ook, gisteren is in Hoogeveen is zij geweest. En dan blijkt je wel dat het begint wat te kriebelen. En je vandaag krijg je een persbericht dat het open blijft. En daar zijn we echt heel blij mee. Ja, ik denk dat alle inwoners van de Kanaalsteek natuurlijk. Hè, want we zagen al een uitgekleed ziekenhuis voor ons. Ja. Hè, waarbij allerlei onderdelen, specialismen gewoon naar andere ziekenhuizen overgeheveld zouden worden. Ja, het zou eigenlijk naar Emmen toe gaan. En wij dachten van ja, maar dit kan gewoon niet. Nee. Stadskanaal verdient gewoon een volwaardig ziekenhuis. Ja. En niet een uitgekleed dagbehandeling. Nee, echt gewoon een volwaardig ziekenhuis waar elke bewoner van Stadskanaal naartoe kan. En dat denk ik dat nu de goede kant op gaan. Er zijn nog mits en maren. Dat lees je ook in de stukken. Maar wij willen een volwaardig ziekenhuis. Er is goede hoop dat het gewoon zo blijft. Daarom. En dat wij vechten er nog steeds voor. En ik denk dat het ook wel goed komt. Ja, want je had anders natuurlijk de kans gehad dat een uitgekleed ziekenhuis uiteindelijk op termijn helemaal zou verdwijnen. Hè? Want dan zeggen ze gewoon van, ja, het is niet meer rendabel, het is niet winstgevend en ja, dan moet hij maar dicht. En, ja, klopt. Kijk eens naar Delfzijl. Delfzijl was ook een volwaardig ziekenhuis, helemaal uitgekleed. Volgens mij is daar alleen nog maar dagbehandeling. En ik denk van, dat moeten wij in Stadskanaal zeker niet hebben. Nee. Goed, dat is het goede nieuws. Ja. En dan komen de verkiezingen straks aan. En het is een chaos politiek gezien. Klopt, maar ik wil nog even een klein dingetje zeggen. Ja. Aanstaande donderdag hebben wij de zorgavond. Ja, ja. En wij zouden Renske Leijten zou komen. Maar Lilian Marijnissen komt. Nou, dat is toch ook een waardige vervangster, denk ik. Ja, dat is zeker zo. En we zijn ook heel blij dat ze komt. Ja. Dus vandaar ook dit nieuwtje voor jullie. Oké, nou, bij deze. Ja. Dus donderdagavond. Donderdagavond om 8:30 in het Geert Thijs Theater. Om 8:30 in het Geert Thijs Theater. Ja, nou. Dus iedereen is welkom. Nou, zeker de mensen die dus zeg maar voor de petitie gestemd hebben om Refaya als volwaardig ziekenhuis te behouden. Ja. Zou ik zeggen, ga heen. Ja, klopt. Wij hebben toen twee vrijdagen hebben we daar gestaan. En je merkt gewoon heel, de respons is gewoon heel groot. En de mensen die komen daar. En die zeggen ook van, ja, dit kan gewoon niet dat het ziekenhuis wordt uitgekleed of weggegaan. Nee, wij willen een volwaardig ziekenhuis. En later hebben de mensen nog gebeld van, jongens, willen jullie komen? En ik denk zo'n beetje 98% zeggen van, wij willen graag naar die avond. Want het is belangrijk dat het blijft hier in Stadskanaal. Ja, ja. Is een klein leuk linkje gelegd naar het volgende onderwerp, de verkiezingen natuurlijk. Ja. Waarbij jullie als speerpunt, SP gezien, toch wel hebben de zorg. Ja, klopt. De marktwerking moet eruit. Ja, klopt. Wij hebben de Nationaal Zorgfonds hebben wij. Wij hebben ook gezegd van wij willen gewoon één zorgverzekeraar, dat is gewoon het Rijk. En dat iedereen gewoon goed verzorgd wordt. Is. En je merkt ook gewoon dat mensen eigenlijk niet naar het ziekenhuis willen of naar de dokter om een financiële prikkel. En eigenlijk, dat kan gewoon niet. Nee. Ik ga ook niet voor mijn plezier naar een dokter. Ik denk jij ook niet en andere mensen ook niet. En ik denk van als je heen gaat, dan moet je gewoon heen. Klaar. Ja. En je moet niet gaan denken van ja, wat kost me de portemonnee? Ga ik niet heen? Nee, dat kan gewoon niet. Jij moet gewoon, als je heen wilt, moet je gewoon heen. En dat is wat er wel gebeurt, hè, momenteel. Dat merk je ook. En ik moet ook eerlijk zeggen, ik moest zelf ook naar het ziekenhuis en ik denk van ga ik wel heen? Ga ik niet heen? En ja, dan ga je toch twijfelen en ik denk van dat is hartstikke fout. Ja. Ik denk ik ga toch niet voor niets naar het ziekenhuis? Nee, terwijl er misschien iets achterweg kan komen, wat heel serieus is natuurlijk. Klopt, en ik denk als je er langer mee loopt, vooral met oudere mensen, die blijven langer thuis zitten daarmee. En op een gegeven moment komt dat iedere keer een naar het ander komt dan.
En dan hebben ze nog veel groter probleem. Alleen dat ze niet even eerder naar het ziekenhuis waren geweest, had je het probleem niet gehad. En eigenlijk moeten we het helemaal niet willen. Nee, nou worden jullie door andere partijen toch wel aangevallen op het feit dat dat een hoeveelheid geld gaat kosten. Hoe ga je dat bekostigen? Want dat is volgens in hun ogen is dat gewoon niet mogelijk. Je klinkt net als andere partijen. En dat vind ik eigenlijk heel jammer. Kijk, goed, ik moet die vraag kritisch stellen natuurlijk. Ja, nee, tuurlijk. Dat moet je ook. Nee, kijk, het CBW heeft dat uitgerekend. En die zegt ook van, dat kost helemaal heel veel geld. Maar hoe bekijkt het CBW dat? Als wij nu zeggen van, we zetten alle mensen aan het werk. Ja, tuurlijk verdienen wij heel veel, maar dat is niet realistisch. Kijk, en als wij nu zien dat die hele bedrijven, die eigenlijk helemaal geen belasting betalen. Als die nou een paar procent belasting meer betalen. Een paar procent. Ja. Dan hebben we het hele probleem opgelost. Ja. Ja. En wat is dan een paar procent voor hele grote bedrijven? Niks toch? Nee, nou goed, het is wel het cultuurlandschapje wat we hebben met vrijstelling bedrijven die dus niet geen belasting betalen en dergelijke. Nee, en dan denk ik ook van, ja, waarom? Wij werken hier ook hard. Ik moet belasting betalen. Ik zit ook nu op een belastingparadijs. Jij betaalt je belasting. En waarom niet zo'n groot bedrijf dan? Ja. Het volgende speerpunt, AOW. Ja. Ja, ook zoiets. Ja, nou, dat is eigenlijk denk ik heel duidelijk wat ze ook zeggen van 65 is 65. Ik vind dat ook een heel nobel iets. Want als de meeste mensen, als je bijvoorbeeld een stratenmaker hebt, die beginnen met zijn 30ste. Nee. Die meestal komt uit school 14, 15 jaar. Ja. Dus die beginnen al heel vroeg. Mm-hmm. En die werken ook zwaar. En dat noem ik even alleen de stratenmaker, maar je hebt nog veel meer zware beroepen. En die werken gewoon door, maar op een gegeven moment, die halen 65ste niet. Die zijn gewoon af. Die zijn gewoon moe, versleten, hebben pijn. En dan denk je toch niet, je kan niet van die mensen vragen, ga door tot de 67 en 68ste. Nee. En je hebt bedrijven dat met 2-3 man zijn. En die mensen kan je niet iets zeggen van, ja, ga maar op de administratie zitten. Of doe maar iets anders. Dat kan gewoon niet. Jullie hebben trouwens bijval gekregen van de FNV, hè? Ja, maar dat is ook heel goed. Wij werken ook heel goed samen met de FNV. Ja. Gerry Kremer in de studio. We praten natuurlijk over de SP en over de verkiezingen die eraan zitten te komen. Ja, grote landelijke issues, maar ook op kleiner niveau spelen er natuurlijk wel dingen. Ja. Eventjes over nog even heel kort een zijstraatje naar die herindeling. Want dat blijft een hot item, hè? Dat blijft een issue hier. Nou ja, eigenlijk niet. Hoe staat de SP daar tegenover? Want de collega's in Veendam en Pekela, die zeggen van, ja, laten we het nou eerst gewoon weer een referendum houden. Laten we de mensen raadplegen. Voordat er een beslissing over wordt genomen. Want ze zijn er nog niet zeker van. Ze zijn er niet uit. Nee, er is een onderzoek geweest. We hebben alle bewoners hebben uitgenodigd. In alle dorpen zo'n beetje hier in de gemeente. Nou ja, die opkomst was gewoon heel laag. Vond ik heel jammer, want het is wel een heel belangrijk item. Is dat nou een teken aan de wand dat mensen daar gewoon niet in geïnteresseerd zijn? Ja, dat vind ik even heel moeilijk. Want ja, sommige dingen zijn ver van je bedshow, maar eigenlijk wel weer dichtbij. En hoe bereik je die mensen? Ja, dat is wel soms moeilijk. Ik ben wel blij dat we dat georganiseerd hebben. Dat we mensen de kans gegeven. Het onderzoek van Bureau Berenschot is dat geweest. Die heeft er nu gekeken van wat zijn de voor- en nadelen. En eigenlijk komt uit het rapport dat herindelen eigenlijk wel de beste optie is. Maar dat is toch al een hele tijd zo, Gerry. Ze hebben meerdere onderzoeken gehouden en dan bleek gewoon dat een herindeling de beste optie was. En toch iedere keer uitstel, raadplegen. Ja, ja, dat is politiek. Er komen nieuwe partijen komen er komen verkiezingen komen er. Maar dus andere partijen zeggen gewoon van, SP is gelul, kom op. Nee, maar dat is helemaal geen gelul. Kijk, SP zegt gewoon van, hier in Stadskanaal zeggen wij, de bewoners die moeten het zeggen. Het komt van onderop, niet van boven. Maar van onderen. Als de bevolking zegt, wij willen het niet, nou, dan niet heel simpel. Willen ze het wel, dan gaan we ermee akkoord. Heel makkelijk zijn. Het ziet er toch naar uit dat Stadskanaal er wel uit is. Ja, Stadskanaal misschien wel, maar we zitten niet alleen. We hebben ook nog Veendam, Oude Pekela. Waarom daar dan niet? Wat beweegt de mensen daar? Ja, nou, die hebben misschien andere kijken, andere dingen, andere gevoelens. Ja, en die zeggen ook van, jongens, wij willen graag een referendum, Oude Pekela. Veendam is een beetje twijfel. Komt hij er wel, komt hij niet? Dat weet ik niet, want dat moet de gemeenteraad zelf bepalen. Ja. Dus daar moeten we gewoon afwachten. En als zij zeggen nee, ja, dan houdt het voor ons ook, denk ik, op. Ja, en ja. Als ik kijk naar de buurtgemeente Bellingwedde, Vlagwedde, dat is 20.000 inwoners, die doen het ook heel goed samen. Stadskanaal zit rond de 30, dus op zichzelf zouden wij het zelf kunnen doen. Die hebben al lang een verstandshuwelijk gesloten, hè? Ja, dat klopt. En wij, Stadskanaal, wilden het graag ook met die twee gemeentes doen. Alleen,
Ja, er zitten wat frictie, wat gevoelens zitten daar. Het is historisch gezien nogal moeilijk, hè? Ja, dat is heel moeilijk. Bepaalde personen is er sprake van, maar dat kan ik ook niet zeggen. Ja, maar dat is toch allemaal verleden? Ja, dat denk ik ook wel. Maar ja, een huwelijk moet aan twee kanten komen, hè? Ja. En je moet het niet gaan dwingen. En die liefde was er aan de andere kant niet? Nee, dat denk ik aan beide kanten misschien niet. Nee. Maar oké, dan moet je gewoon rustig verder gaan kijken. Maar is dat niet uit Veendam en Pekela ook wat minder? Ja, nou, dat wachten wij gewoon af. Kijk, er komt een referendum komt eraan en we wachten rustig een referendum. Als die er komt, laten we het zo zeggen, van bij Veendam. OP klaar, denk ik als wel. Mm-hmm. Dan wachten we gewoon af en dan zien we wat eruit komt. Wij hebben nu de rapport ligt hier en het zegt gaan herindelen. Dus we moeten gewoon kijken. Ja, dat wordt het toch uiteindelijk een zaak van de lange adem. Ja, dat denk ik wel. En ja, er komen verkiezingen aan en misschien komt er heel wat anders uit de hoed. Dat weet ik ook niet. Nee. Nou, dus, je begint er net gelijk al over weer. Ja. We hebben het er al even over gehad. De verkiezingen zitten eraan te komen. Wat verwacht je zelf, Gerry? Dan ook van je eigen partij? Eigen partij, ja. Ik hoop dat we een hele goede uitslag krijgen. Ik ben bang dat het echt een harde campagne wordt, want dat vind ik echt wel jammer. Mm-hmm. Want het gaat eigenlijk niet om de hardheid, maar het gaat om de belangrijke thema's waar je voor staat. Ja. En ik denk van dat is het belangrijkste voor verkiezingen. Ja. En niet dat je iemand zegt van je krijgt 1.000 euro of je krijgt 500 euro. Of moeten alle mensen die een ander kleurtje hebben, die moeten het land uit. Verkiezingsretoriek. Ja, verkiezingsretoriek. Dat moet je helemaal niet willen. Ik denk van ga verder op de inhoud. Ja. En dan weten de mensen ook wat ze op te kiezen hebben. Mm-hmm. En ik denk van de SP heeft echt een heel mooi verkiezingsprogramma. Ik ben erbij geweest in Tilburg en dat was gewoon echt heel goed. En ik ben echt van overtuigd, wij hebben een heel goed verkiezingsprogramma voor iedereen. En maar is dit programma niet te surrealistisch? Nee. Nee, vind ik echt niet. Ik vind dat er weer heel gemakkelijk wordt gezegd, surrealistisch. Ik denk van, wij hebben er heel goed over nagedacht. We hebben hele slimme mensen, die hebben er naar gekeken. Mm-hmm. En die hebben ook gezegd, wat is haalbaar en niet haalbaar. En ik denk, wat in het verkiezingsprogramma staat, is niet alles haalbaar, maar dat is meestal zo. Maar de belangrijke dingen, die zijn zeker haalbaar. En ik denk dat het ook voor een veel beter Nederland is. Ja, is het niet zo dat links meer misschien niet beter gewoon eerder en vroeger samen had moeten gaan werken? Ja, maar dat is en als en maar. Kijk, als we nu gaan kijken, staat links ongeveer op 40 zetels. Ja. Ik ken geleden toen ik bij een andere partij lid was, was er één partij had bijna de absolute meerderheid. Dat kan je haast ook niet voorstellen. Nee. Het is niet gebeurd, nee. Maar ze werden wel toch heel groot. En ik denk van, ja, we gaan de verkiezingen in en ik denk, wij hebben een heel goed verhaal. En als de mensen dat gewoon zien, dan denk ik, ben ik ervan overtuigd dat de mensen denken van, die SP, dat is mijn partij. Oké, okay. Wat verwacht je welke partijen gaan worden? Nou ja, ik denk als ik alles zo zie, denk ik dat het sowieso de PVV en denk een hele goede score heeft. Mm-hmm. De VVD weet ik even niet, want ja, ik weet niet wat ze landen nog gaan doen. Het zijn wat struikelblokjes geweest, laten we het zo even noemen. Ja. En andere partijen ook. En je hebt een heel groot middenblok heb je dan. Ja. Dus ja, dan moet maar even kijken wat eruit komt. Ik durf er niet weinig over te zeggen, maar ik hoop wel dat we gewoon een hele goede verkiezingsresultaat krijgen. Ja. Want ik denk van, we hebben een heel goed programma en ik ben er heel trots op en ik hoop de rest van Nederland ook. Nou, we gaan het zien. Ja. In ieder geval heel veel succes. En wat denk je dat het weer gaat worden de komende dagen? Ja, ik hoor dat het warm werd. Ik denk van, serieus? Nou, ja, ik warm. Ik denk, nou, volgens mij kan ik mijn korte broek al uit de kast halen, maar dat was net even te optimistisch nog, maar het werd warm. Zullen we ze gaan vragen aan onze weerman Bertus?